Hey, leuk dat je weer kijkt. De audio-effecten. Favoriete freeware audio-effecten. Nou, zoals ik al zei, het lijstje is onuitputtelijk. Ik heb er gewoon een aantal op een rijtje gezet. Audio Damage Rough Rider. Audio Damage maken een aantal plugins, waaronder de Rough Rider. Plus is een leuke distortion. Rough Rider. Je hebt de Rough Rider 1 en Rough Rider 2. Het is een compressor. En een compressor die maakt het geluid compacter. Dat is eigenlijk een makkelijke manier om het te onthouden. Vooral goed op beats. Vrij makkelijk in te stellen. En zoals de naam doet vermoeden, Rough Rider. Het is nogal een grove compressor. Dus hij compresst vrij zwaar. Ik heb hier een drumbeat. Ik heb hem het effect even gebypassed, uitgezet. Het effect ga ik nu aanzetten. En dan hoor je een verwarming. Ratio is de hoeveelheid compressie. Attack bepaalt hoe snel die compresst. Dus als die langzaam staat, laat hij die pieken van de drum door. En reageert hij niet zo snel. En de release is eigenlijk, en dan zet ik hem even stop. Simpele drumbeat. Het is eigenlijk een automatische volumeknop. Dus hij reageert op pieken en die piek maakt hij zachter. En hoe snel die dat doet, hoe snel die op die piek reageert, dat is de attack. En als hij hem dus zachter maakt, dan duurt het even voordat de volume weer omhoog gaat. Dat is de release. De ratio is dan de hoeveelheid die boven het threshold, boven een bepaald niveau komt, maakt die dan zachter. En dit is de gain reduction, is dan de hoeveelheid gain die die zachter maakt. Dus eigenlijk maakt hij het zachter. Nou heb je hier een knop make-up gain. Omdat hij het zachter maakt, is er een make-up gain om weer het volume te boosten. Een mixknop om het effect 100% te laten zijn, of een mix daartussen. Sensitivity is de threshold ook wel. Dus nu reageert hij heel erg. Pieken doorlaten. Dus nu hoor je die pieken er bovenuit. Als je die terugdraait, bijna helemaal flat. Geen dynamiek, geen volume spikes meer. Je hoort ook een beetje vervorming erin. En je kan het met de mix kan je terugdraaien om een beetje het originele geluid in te mixen. Rough Rider, dat is een brute compressor en zeker het uitproberen waard.